Het aantal toeristen dat naar Vlieland aanreizen wordt heel die grutter. De bootjemeester lezen nou zelfs verankeren omdat de haven dicht is. Onderwijls wordt er werken aan het wichtigste uitzichtpunt van het eiland. Het was natuurlijk gedateerd. Er stonden wat oudere hekken, oudere paden. Er waren meerdere wegen die hier al boven het duin liepen. Mensen zochten toch vaak het hoogste punt om zich heen te kunnen kijken. Ja, en daar hebben we iets meer structuur in aangebracht. En dat hier nogal wat voort niet. Als we hier kijken, we hebben veel hekken die hier stonden, hebben we weggehaald. Daar komen nog wel weer hekken voor terug, maar dat wordt meer in dezelfde trant wat er al staat. Dus we willen dat meer eenduidig maken. We hebben nieuwe banken geplaatst die we hier zien. We hebben nieuwe paden aangelegd met mooie platen. Ik zie nu een zandhagedis over het pad lopen trouwens. Maar ja, dat zijn de dingen die hier gebeurd zijn. Dus we hebben echt wel een flinke opknapbeurt hier gedaan. En we hebben ook delen die voorheen een pad waren, weer teruggegeven aan de natuur. Maar wel meer gezorgd dat die aanblik van de duin gewoon weer helemaal van deze tijd is. Nou, kan je toch een grutstek net bij de vuurtoer komen, maar... Dat gaat veranderen, waardoor je straks aan de voorzijde van de vuurtoren, dus waar eigenlijk de deuren zitten, daar wordt een pleintje gecreëerd en daar gaat ook een trap omhoog. Dus je kunt straks echt daadwerkelijk voor de vuurtoren staan en hem, wie wil, aanraken voor wat dat waard is. Wat hetzelfde bleun is het prachtig uitzicht.